Wie is jullie grootste inspiratiebron? Ja, ik denk dat we daar heel snel in kunnen zijn. Nigel Geerlings. Nigel Geerlings. Burenruzie Kerkrade. Dan zitten ze hem de voet uit te hangen. Ze waren me uit het maken voor hartstikke, flikken, homoseksueel en zo zei je. Ik denk ook dat iedereen in Kerkrade een stukje Nigel in zich draagt. Of je het nu wil of niet, dat zit gewoon een beetje in je. Knip je wel eruit, hè? Dit zijn ze dan. De twee gezichten achter het meme-account van Kerkrade en omstreken. Kierigro Tropical. Oh, hey. Dit is oud type. Dit is echt goed, hè. Ties en Jamie proberen dagelijks middels grappige foto's en video's de cultuur in hun geliefde parkstad op de kaart te zetten. Ik hou het standpunt van Kerkrade aan. En wat is dat? Zwoeftig vol, vrestig dik, maar zwicht de moelen van politiek. Kijk, het is niet zeg maar dat Kerkrade en Parkstad altijd even positief in het nieuws komt. En je kan je daaraan ergeren. Maar ik denk nog altijd dat een stad en een regio gemaakt wordt door de mensen die er wonen en niet door de gebouwen die er staan of de dingen die er georganiseerd worden.